Weer een aflevering van In mijn eentje op pad. Wij zijn aangeland in Katzand. En in de verte zien wij natuurlijk de molen van Katzand. En we gaan hem van dichtbij bekijken. En natuurlijk coronaproof. Nou, wat schetst mijn verbazing. Ben ik met mijn eentje op pad? Zie ik nog iemand met een eentje? Jazeker. Nou, welkom in ons programma. Hoe oud is uw eentje? Van 82. Oh, de mijne is van 1985. Ja, die is veel te jong. En waar komt u vandaan? Ik woon in Amsterdam, maar we hebben hier een huis in Terhofstede. Ik ben hier voor een deel opgeleid om molenaar te worden. Ik moet binnenkort mijn molenaarsexamen doen van het Gilde van de Vrijwillige Molenaars. Als je molenaar bent van de stichting het Gilde van de Molen, dan moet je in principe op alle type molens kunnen draaien. Dus je moet ook de techniek kennen die in andere molens. Dit is een korenmolen, maar er zijn een heleboel, er zijn 30 verschillende soorten molens. Om die te kunnen bedienen. En welke molens hebt u al stage gelopen? Ik heb stage gelopen in Aalsmeer. Dat is ook een korenmolen, dat is een stellingmolen. Dit is een belt- of een bergmolen. En dus hier. En daarnaast ben ik op heel veel andere molens geweest. En ik draai ook met enige regelmaat op de molen in retranchement. Dat is echt een juweeltje. Het is een standaardmolen. Die is heel oud. Staat vol met houten instrumenten. Ik zou eerst examen doen in Hulst, maar dat is niet doorgegaan vanwege de corona. En daarna is de molen is afgekeurd omdat er een kever in zit die het houtwerk heeft aangevreten. Dus het is onveilig. Maar ik heb daarbij Franny Verschuren een aantal keren op de molen mogen draaien, proef te draaien. En dat is ook wel een heel bijzondere molen op een hele mooie plaats in Hulst. Prachtig. Nou, u vertelde dat u examen ging doen. Ja. Wat zou bijvoorbeeld een van de technische verhalen kunnen zijn over de wieken? Over de wieken? Dat wil ik wel doen. Ik word er al zenuwachtig van als ik het hoor. Maar dat wil ik graag doen. Oké. Ja, een van de vragen die ze ongetwijfeld stellen is wat voor een wiekensysteem deze molen heeft. En deze molen heeft een wieksysteem wat anders is, wat meer vermogen heeft. En het heet een verbeterd wiekensysteem. En dit zijn fokwieken. Fokwieken hebben heel veel trekkracht. En dat is eigenlijk ontwikkeld omdat de molen concurrentie had van het elektrische gemaal en van het stoomgemaal. En de molenstichting die over de molens ging dacht van nou die molens die moeten harder gaan werken. En hoe kan dat? Door die wieken meer kracht te laten genereren. Nou, en dit wieksysteem is een verbeterd wieksysteem. En die fokken zijn eigenlijk hetzelfde als op een zeilschip. Een fok op een zeilschip. En dat zorgt ervoor dat je eigenlijk een vacuüm krijgt achter de wieken, waardoor die wieken harder gaan draaien. Okay. Dus meer kracht gaan genereren. En dat is heel belangrijk. Maar uiteindelijk hebben de molens het toch verloren van het elektrische gemaal. Maar gelukkig is het wel behouden. En het is ook heel fijn dat de molenwieken, dat de molens nog steeds bestaan en dat die wieksystemen nog steeds worden onderhouden. Zoals hier door de firma Herwijnen, die onderhoud pleegt nu aan de twee roeden. En aan het hekwerk, dat is dat wafelijzer, dat is hout, die wafels die je ziet. Want dat zit natuurlijk in weer en wind en dat moet je toch met enige regelmaat bijhouden. Want als molenaar moet je in die wieken klimmen om de zeilen voor te leggen. En het weer, moet je dat ook kunnen voorspellen? Jazeker, je moet eigenlijk voor de exameneisen is dat je minimaal 3 uur moet kunnen voorspellen wat het weer gaat worden. Zodanig dat je niet overvallen wordt door een onweersbui of door hele harde rukwinden of door het plotseling veranderen van winden. Dat is erg belangrijk. Dus daar wordt veel energie in gestoken en is een belangrijk onderdeel van het examen. En ingewikkeld. Toen ik jong was, heel lang geleden, toen hadden ze allerlei spreuken van avondrood,
Water in de sloot. Ja, dat klopt. Ja, dat klopt. En een hoop van die uitspraken die kloppen inderdaad. En dat zie je ook bij lokale molenaars, zoals de molenaar hier. Die hebben eigenlijk dat onderwijs over het weer niet gehad. Maar die kunnen toch heel goed voorspellen hoe het weer eruit ziet. Omdat ze lokaal weten, uit ervaring, wat bepaalde wolken betekenen voor en bepaalde wind betekent voor de molen. Nou, heel bijzonder is dat ik ben gids Jan, voor nu en dan. En ik heb hier examen gedaan als gids op de molen, een aantal jaren geleden. Leuk. Nou, nogmaals, hartelijk veel succes en hartelijk dank voor uw bijdrage aan ons programma.